We zijn hier vandaag in de Cosmodroom in het Europlanetarium in Genk voor de uitreiking van de regionale prijs Vlaamse Houtproef die georganiseerd wordt door Confederatie Bouw Limburg, de werkgroep Schrijnwerkersmeer bepaald. De deelnemers zijn allemaal uit het secundair onderwijs richting TSO, BSO en BUSO, uit het 4e en 5e jaar, afdeling schrijnwerkerij en houtbewerking. We kregen eigenlijk stukken hout en dan moesten we eigenlijk gewoon van de tekening uitvoeren wat erop staat en hoe we moesten zagen. Dus we konden eigenlijk geen fout permitteren of anders konden we eigenlijk ermee stoppen. Alle deelnemende scholen kregen 's morgens gelijktijdig en nog wel via mail de plannen toegestuurd en de concrete opdracht om het werkstuk te maken. Alle leerlingen kregen dezelfde tijd, dezelfde opdracht en zij moesten eigenhandig het werkstuk in 1 dag klaarmaken. Daarna werd het onderworpen aan de deskundige inspectie van een jury. Ik wil vooral de leerlingen bedanken die toch een inzet hebben gedaan om het proefstuk dat misschien niet altijd even gemakkelijk was, voor dat te willen afwerken. De leerlingen waren zeer enthousiast tijdens de proef. Ze waren allemaal druk bezig. Ieder gaf er zich 100% voor. En, ja. Ja, natuurlijk ben ik tevreden. Op 10e plaats, dat is niet niks van zoveel leerlingen natuurlijk. Ik had het eigenlijk ook niet verwacht dat ik hier zou aanwezig zijn. Dus ik ben er heel blij mee. Confederatie Bouw organiseert graag deze wedstrijd voor jonge leerlingen uit het secundair onderwijs richting schrijnwerkerij en houtbewerking. Omdat dit een extra motivatie is voor de jongeren om door te doen met hun opleiding, om te volharden. En zodat ze dan ook achteraf een heel mooie en passende job kunnen vinden in de bouwsector of als schrijnwerk of als houtbewerker.